exame na coração. Laten we ons hart onderzoeken. Waar kijk de Bijbel in? Kijk wat erin leeft. Nog ga je nos mes. Hou onszelf niet voor de gek. Ik wil eens een portion mas, de 1 Timoteo. Ik wil nog een gedeelte lezen in 1 Timotheus 6. Versículo 17. Ele diz: instrui esnan kuta rico den mundo actual. Panang nota soberbe. E panang no fija nang esperança riba e inseguridade e riqueza, mas riba Deus. Quem de te prove para nos turcos na abundância para nos desfrutar de nang. Instrui nang panang hasi bom, panang ta rico den bom obra, panang ta generoso e disposto para compartilhar, panang montona panang mes e tesouro de bom fundeixe para futuro, panang gara lo que ta vida verdadeiro. Nós temos a diferença entre 1 Timoteo 6, que é conta de Lucas, é parábola de Lucas, caminha com a pessoa também montona mais para o mês. We zien het verschil tussen 1 Timotheus 6 en het verschil in Lucas, waar diegene rijkdommen voor zichzelf opbouwt. Se você ler Timoteo bom, você mira que Deus não tem nada contra de riqueza e não tem nada contra de abundância. Als je 1 Timotheus leest, dan merk je, valt het je op dat God niets heeft tegen rijkdom en overvloed. E que hasta para nós desfrutar de coisas não é. Hij wil zelfs dat we van deze dingen genieten. Pero é também sim para o coração. Maar het gaat wel om het hart. Ora nós vai back na parte que nós lezen in Ezekiel, nós vamos mirar o coração. Als we teruggaan naar het gedeelte dat we gelezen hebben in Ezekiel, dan zien we het hart. Deus deu nos talento. God heeft ons talenten gegeven. Então, het talento nós não usamos. En die talenten gebruiken wij. Então nós te bom. En we worden goed. Então nós te produzir. En we produceren. Pero Deus te pisa nós entender, ora we produzir, do base negócio, do bagano hopi seng. De Heer zegt, als jij produceert en jij zaken doet en veel geld Of verdient, bij een positie. of je hebt een positie gekregen, Of etc. of et cetera, moet je mij niet vergeten. Então, a consequência ora we lubida Deus, of kita Deus foi bo caminho. En de consequenties als je God vergeet of van je wegen afhaalt, Também nós por lezen in Ezekiel. hebben wij ook gelezen in Ezekiel. Deus te cortava voor dit as fuente. God snijdt je af van zijn bron. Então wat acaba na nada. En je eindigt tot niets. Então tiende te moeder cultura riqueza nang, patana te quero cultura riqueza nang. Er zijn mensen die sterven met hun hele rijkdom, Pero a felicidade verdadeiro maar het werkelijk geluk, waarlijk geluk, não tem. is er niet. É coisa importante de vida, coisa que você bota prioridade, né? De belangrijke dingen in het leven, de dingen die je prioriteit had moeten geven in het leven, Bueno assim. heb je niet gedaan. Então você vai carregar a consequência para que seja. En je zult de consequenties hiervan dragen. Essa aqui é o primeiro vírus. Dit is de eerste virus. Met je orgulho. Ik noem het trots. Met je eigenlijk como te diz, gana de estar independente. En ik noem het de zin of het verlangen om onafhankelijk te zijn. Você diz tá? Want Gana de estar independente voor Deus. Want dat is wat het is. De De zin zin virus hebben om onafhankelijk te zijn van God. En het moment dat deze virus binnenkomt, begint het te werken. En het begint je af te nemen van God. Pouco dia maar quando eu passando aí op Facebook, ik heb video's dan chiquito nee. Laatst zag ik zoiets op Facebook. Dat is een guy en to ela binto op een papel. En er is een man die kwam in die video met een stuk papier. En to die papel dat is een buraco grande preto. En op dat papier had hij een groot zwart gat. En to ela bin la wake. Hij keek ernaar. En to después ela riparaco. Ora que passa sumang door e buraco preto, ora e misje que buraco preto, sumang te passa door je. En toen viel het hem op dat wanneer hij zijn hand door het gat stak,
ging het, ele manda passa door de papel. ging zijn hart door het papier heen. Ele testa paar dia die ook dat estranho, pero tá bem sim. Hij probeerde het uit een paar keren. Hij zegt, dit is een beetje raar. Depois ele disse die, ele mira machine die que vende chocolate, mango, chips, etc. En toen zag hij zo'n vendingmachine waar je snoep kunt kopen. Ele disse die boete papel ribaje, aan de linker sumang dinje. En hij had besloten het papier erop te zetten en zijn hand erin te steken. Aan de loko chocolate. En hij pakte een chocola. Aan de loko mee. En hij at het op. Ik denk ook het bon. Hij zei, dit is goed. Segundo que bezig, Terwijl hij zo bezig is, subiste cai riba caja fuerte dat ding de kamer, kluis. viel zijn zicht op een kluis. En toen hij bij papel, hij boete, hij peguei riba kluis. En hij ging met het papier en hij plakte het op de En kluis. de linker sumang dinje. En hij stak zijn hand erin. Hij voelde, Hij voelde hij bing barai plakken voor. en hij kwam met zo'n stapeltje briefjes Ik geld denk ook eruit. het bon. Hij zei, dit is En goed. toen las ik voelen, loko misa kwe. Toen segundo que tapa ta kwe, En hij bleef zo tasten en terwijl hij dingen eruit nam. wat een miracle, ele kom misa bira massa en chape kwe mas. En hij begon een beetje opgejaagd te worden en hij wou meer. Ele kwe stapel liseng. Hij had een hele stapel geld genomen. Pero ik keer bij tepa atrás sta en kwe songo de tepa atrás. En hij wilde eigenlijk helemaal naar achter om wat achter stond te bereiken. En toen, pero pe llega para atrás, Maar om achter te kunnen komen, en mensen hinken zo kurpa ding. moet hij zijn lichaam erin stoppen. Dus ele hinken zo kurpa, mitar kurpa. Hij had de helft van zijn lichaam erin gestopt. Ele hinken kaas inteiro zo kurpa ding. Bijna zijn hele lichaam erin gestopt. E papel, kutapa ta pegane kaga fuerte kai. En dat papier dat geplakt stond op die kluis was gevallen. En de lekker dat ding kluis. En hij bleef in die kluis vast. En de lekker bati. En hij bleef kloppen. En de porasali. En hij kon er niet uit. En de toer zijn tapa voor. En al het geld is buiten. Pero ete ding. Maar hij zat er binnen. En de zin in biata ko no sta me. En zo is het soms ook met ons. Pas het in biata sta yung tiki. En want soms krijgen we een En de beetje. nosa sacrifican tiki tempo di Dios. En we hebben wat tijd van God opgeofferd. En toen nosa bis van basa, ik ook bij boom, te be sacrifican tiki mas. En wij denken dan, nee, weet je, dit is zo goed gegaan. Ik ga wat meer tijd van God nemen. En de cinco nosa, En zonder dat we het weten, nosa aleja completamente voor de Dios. zijn wij volledig van God afgedwaald. En toen nosa riqueza en zie, En we hebben de rijkdommen wel, pero nosa disfrutar je. maar we genieten er niet van. Esse é o primeiro virus. Dat is de eerste virus. E de dois vírus, Het tweede virus, me queria mele, mas mando um número, então mas me falta de temor de Deus. en ik heb hem genaamd tekort aan vrezen Gods. Of vrezen des Heren. Falta de temor de Deus. Gebrek aan vrezen Gods. Então e vírus aqui é bem ora que outro começa a trabalhar acaba. En deze virus komt wanneer die andere virus al zijn werk heeft gedaan. Então de como te assim, me te beleza versículo que você é de Isaías 11 versículo 1-3. Zeg ik dat? Want we gaan in Jesaja 11 1-3. 1 tot en met 3. En de virus in parte da bisa assim aqui. Então spreid losale voor die troncon de Isaí e rama voor die sua raiz não lo carga fruta. Espírito do Senhor lo queda ribaje, espírito de sabedoria e compreendimento, espírito de consejo e poder, espírito de conhecimento e temor do Senhor. E ele tem delícia de temor do Senhor. E ele não juzga segundo o que sua boca mira, nem faz decisão segundo o que sua orelha atende. Aqui na Isaías está para ouvir de Jesus. É a porção que sale em Isaías 11, versículo 1-3. Pessoal não gosta de escrever. Hier heeft hij het over Jezus. Isaías niet over Jesus. Isaïas heeft het, Jesaja heeft het hier over Jezus. Sí. E lo qual como está remarcável tá, é para ouvir sete espírito. Wat opmerkelijk is dat hij het hier heeft over 7 geesten. Lo manifestar em Jesus. Die zich zullen openbaren in Jezus. Ando die espírito não. En één van die geesten, É deve ser espírito de temor do Senhor. en het zegt de geest van de vrezen Gods. Of Ando ontzag hebben. esse também é o único também que eu
enfatizar, pues dat repetir dos bia. Het En is het is- elotin su delicia. En het is de enige die benadrukt wordt en het wordt 2 keer genoemd. Etin su delicia den temor di Señor. Ontzag voor de Heer zal zijn lust en leven zijn. Que mendi, el temor de Dios, espíritu que es bastante importante. Pues hoy otro no te voy a mencionar dos bia, te voy a mencionar un bia. Ontzag of vrezen Gods hebben is ontzettend belangrijk. Het is de enige die 2 keer genoemd wordt. Ahora, si es un espíritu de Dios, Nou, als het een geest van God is, espíritu de Dios vive solamente de un corazón, de geest van God kan alleen in een hart komen wonen. un corazón limpio, un corazón puro. Wat een rein hart is, een puur hart. En no vive de un corazón orgulloso. Het kan niet in een hart leven of wonen dat trots is. Que en el momento que el corazón vive orgulloso, Het moment dat het hart trots wordt el corazón vive independiente voor Dios, en het hart zegt, ik wil onafhankelijk zijn van God. el virus de falta de temor de Dios está bedrenda. En de virus van geen ontzag hebben of geen vrezen Gods hebben, komt dan binnen. Temor de Dios no vive de nos más. De vrezen Gods is dan niet meer in ons, die gaat weg. En de orde temor de Dios bij, het algo wie vervelo, maar zo'n beetje met de moest kiko toer erbij. En het is zeer vervelend als je geen vrezen Gods meer hebt. En ik zal zo meteen laten zien wat Por het is. ejemplo, den proverbio en Jes 4, 27, In Spreuken 14, versículo 27. Het dice, el temor del Señor es una fuente de vida para evitar el trampa de morto. El temor del Señor es una fuente de vida para evitar el trampa de morto. het eerbiedig ontzag voor de Heer is een bron van leven en helpt dodelijke vallen te ontlopen. Que en el momento que el espíritu, que el temor de Dios no temas, Dus op het moment dat de vrezen Gods, dat ontzag er niet meer is, fuente de vida no te, de bron van leven is er niet. y trampa de morto, bueno, pues evitar. En die dodelijke vallen kun je niet meer Wat een kei ontlopen. dan. Je valt in ze. Dan de parte de bo. Ze worden een deel van je. Ahora kiko de temor de Dios. En wat is nu vrezen Gods? El temor de Dios, no es el temor de gente. Vrezen Gods is geen angstig of vrezig zijn voor de mens. Pues simplemente, versículo Proverbio 29, 25 te bisa. Want simpelweg zegt Spreuken 29, 25. Temor para gente te pone un trampa, mas sunco te confia en Señor lo te alza. Dus temor de Dios no es temor para gente. Dus vrezen Gods is geen angst hebben voor de mens. So Dios no te puta trampa. Want God is niet degene die vallen zet. El temor de Dios no es algo religioso. Vrezen Gods is niet iets dat religieus is. Die kon het robe, pasó Isaías 29, 3. Waarom? Nogmaals, want Jesaja 29, 13 Dat bisa sin aqui. zegt het volgende. Pa sombra e gente na aqui ta acercar-me com a boca e ta honrar-me com a lip nang, mas nang coração ta leu for de mim. E nang temor para mim ta consistir de mandamento de gente, com nang ta sinha for de cabeça. Essa é a religiosidade, lo qual o pastor ta papi viu hoje. Pois o temor de Deus não é algo religiosidade. Dus de vrezen Gods is geen religiositeit. O temor de Deus tampouco não está causar por espírito malo, of espírito. De vrezen Gods wordt ook niet veroorzaakt door een geest. Essa aqui também é em 2 Timoteo 1, versículo 7. Dit zie je in 2 Timotheus 1, vers 7. 2 Timoteo 1, versículo 7. 2 Timotheus 1, vers 7. Aqui não é versículo que está bisa. Hier zegt de vers, Pastor Deus não está dando a nós espírito de temor, sino de poder e de amor e de sano juízo. Dus o temor de Deus não está espírito. dus de vrezen God is geen geest. E não é espírito malo que está bem ribon, espírito malo que está bem ribon. Het is geen slechte geest die over je heen komt. O temor de Deus não é medo que você tem, por exemplo, que você medo de cara trompe aqui não. De vrezen Gods is niet bijvoorbeeld een angst die je krijgt wanneer je wandelt of je loopt dat je bang bent om te struikelen.
Pero el temor de Dios está manera Isaías te bisa. De vreze Gods is wat Jesaja zegt. Te bisa, por ejemplo, den, nami wa que versículo, mas que somewhere, versículo 6. De Isaías 6, versículo 5. In Jesaja 6, vers 5. Te bisa sin aqui. Ata kina Isaías te papia. Te bisa ai di mi. Pasommer bita hombre de lip impuro. E mita biba mei de pueblo de lip impuro. Pasom mi woa amir rei e senhor de ejército nang. É um homem que tem temor de Deus. Que temor de Deus está algo que também riba nós, temor que nós tini. Een vreze Gods is iets dat over ons heen Ora que komt. nós está bij topa com Jesus, of nós topa com Deus, nós saco nós está impuro. Wanneer we Want temor te bini. En wanneer we een ontmoeting met de Heer, met Jezus hebben gehad en dat we weten dat we onreine lippen hebben, dan komt de vreze Gods. E temor de Deus tem um sentimento de respeito. De vreze Gods is een gevoel van eerbied, ontzag. Mesclar com sentimento também de, como te diz, de assombro. Gemengd ook met een gevoel van verwondering. Wat ik respect aan wat de manier van, wauw, kom Deus por essa coisa. Dat coisa de temor de Deus. Met een ontzag. En dan denk je, wauw, hoe heeft God dat kunnen doen? Dat is vrezen Gods hebben. Het is een sentimento de respeito mesclar com admiração. Het is een gevoel van ontzag dat gemengd gaat met bewondering. Então, het temor de Deus, de Bijbel, não te traduzir de diferente maneira. In de Bijbel, de vrezen Gods wordt op verschillende manieren vertaald. Dan heb je respect. Het zegt aan de ene kant respect. Over de palabra someter. Soms wordt het woord onderwerpen genoemd. Over de palabra referencia. Soms spreekt het of zegt het ontzag, eerbied. Correcto. Dus esse é o temor de Deus. En dat is de vreze Gods. Pero ora que o vírus de orgulho drenta. Maar wanneer de virus van trots binnenkomt, gaat dat weg. Respect voor Deus erbij. Respect voor God gaat weg. Referência voor Deus erbij. De eerbied voor God gaat weg. Temor voor Deus erbij. De vreze Gods gaat weg. Humildade erbij. Nederigheid gaat weg. En wat overblijft? Un coração arrogante. Wat overblijft is een hart van arrogantie. Ignorante. Onwetendheid. Deus. Diegene die God niet vreest. En het maakt je niet meer uit hoe je jezelf presenteert voor God. Het maakt je niet meer uit hoe je wat voor God doet en als je iets niet voor God doet. Wat zijn de voordelen van vrezen God? En hoe moeten we vrezen Gods hebben? En deze virussen eruit jagen. Ik ga heel snel een aantal noemen. Atrobe, versículo. Ze zijn niet van mezelf, dus benoem ik ze met versen uit de Bijbel. Proverbio 8:3. Spreuken 8:13. O temor do Senhor tapa odia maldade, orgulho, arrogância e malcabinda. E boca perverso mita odia. Eu sei que mendi que o temor de Deus é o único remédio para combater o vírus de orgulho. Eerbied, ontzag voor de Heer houdt in dat u het kwaad, de trots, de hoogmoed, de goddeloosheid en leugens haat. Dus het is de enige manier om deze dingen eruit te halen. De enige manier para combater o vírus, orgulho, é door het temor de Deus. De enige manier om de eerste virus te vernietigen is om de vreze Gods te hebben. Proverbio 22:4. Talvez o temor recompensa de humildade e o temor do Senhor da riqueza, honor e vida.
Ik hoor het great, pas eigenlijk Jos te bisanosco. Ik koos op koren trasi J1. Dat is fantastisch, want God zegt hier, hetgene wat je wil bereiken, waar je achteraan holt, ik geef het aan je. Heb alleen vrezen Gods. In Salmo 25, versículo 4, wat bij een otro cosa más tremendo. In Psalm 25. Dat is een promessa. E comunhão íntimo do Senhor, tá que snango tá temer. E Elohá se não conhecer sua aliança. Dus je moet temen Dios. Dus als je God niet vreest, Dios het intimo kubo. Heeft God geen intieme relatie met je. Se você temer Dios, als je God niet vreest, en dat mostrava sua aliança. Dan toont hij je zijn verbond niet. En te revelava sua aliança. Hij openbaart je zijn verbond niet. Den proverbio 10:17, het pisa. Proverbio 10, versículo 17. In Spreuken 10:17 zegt het. O temor do Senhor te prolonga vida. Maar anya nang di malvado lo waro si cortico. Het papi was mes. Spreekt voor zichzelf. Eu sei que tu hoop en gusta, of hoop en gusta, é benefício aqui de Deus, pero não todo mundo tem. De volgende, mensen vinden de voordelen fijn, maar niet iedereen geniet ervan. Omdat ze geen vrezen Gods hebben. En dit is assim aqui, in versículo, eu vou boekje troben. Proverbio 4. Spreuken 14. Versículo 26. Vers 26. Tenha temor do Senhor, tem confiança forte. E su yunang lo tem lugar de refúgio. Nós queremos lugar de refúgio para o tempo de problema. We willen zo'n toevluchtsoord hebben wanneer wij problemen hebben. Pero si nós temos temor de Deus, maar als we geen vrezen Gods hebben, nós não podemos usar de lugar que Deus tem para nós. Kunnen wij geen gebruik maken voor deze plek die God voor ons heeft. Dus wij zien dat de vrezen Gods belangrijk is. We moeten het terugkrijgen in ons leven of we moeten het hebben in ons leven. En ik wil naar de laatste vers gaan. En de laatste versículo de bisa con ons tanye. En de laatste vers praat over hoe we dit kunnen krijgen. Het is goed om te zeggen wat de vrezen Gods allemaal kan doen. Maar hoe krijgen we het? Hoe ontvangen we het? Want je moet kiezen voor de vrezen Gods. We gaan naar Spreuken 2. Vers 1. Tot en met 5. Itu bisa assim aqui. Miu, se você quer receber minha palavra nang, e guarda mi mandamento nang dembo, se você oreia atento na sabedoria, e inclina o coração na compreendimento, para sombra se você clama para discernimento, alça a voz para compreendimento, se você busca maneira plata, e rondia maneira tesouro escondi, e ora lobo discernir o temor do Senhor e descobrir o conhecimento de Deus. Que meni nos mester receber sua palavra nang e guarda mandamento nang. Dus wij moeten zijn woord bewaren en zijn geboden ook bewaren. Dit is een keuze. Je moet hiervoor kiezen. Je moet kiezen. Besoisa da bisa, hasiboreia atento na sabedoria e inclinava o coração. Eu sei que mendi inclinar que mendi buig. Dan zegt het, dan krijg je een oor voor echte wijsheid. Het betekent, je moet je oren aanscherpen. En door inclinar que mendi eigenlijk op het buig. En de buig te referentie. In de Nederlandse vertaling is het ietsje anders, maar in het papiament zeggen dat je dan moet buigen en jezelf moet keren, dichter bij God komen. Correctamente. Als je het bisa van botinku exclama para discernimento e compreendimento.
Ese nos tunga si oración ferviente. Ja, dan moet je het uitroepen. Nederlands heeft een iets andere vertaling. Maar het zegt dat je moet uitroepen en vaker bidden. En continu bidden. Om de vrezen Gods te kunnen hebben. We moeten ervoor kiezen. We moeten het willen of ernaar verlangen als schat, als een schat. En wanneer we het hebben, opent de Heer zelf alle deuren. En dan gaat trots uit ons hart. En we gaan dan afhankelijk zijn van God. We hebben dan niet het verlangen om onafhankelijk te zijn van God. En vanochtend werd heel veel gezegd. En ik ben er zeker van dat je nogmaals daarna moet luisteren. En ik ben er zeker van dat je die verzen nogmaals moet doornemen. Want hetgene ik in een korte tijd heb gebracht, is iets dat God maanden en jaren in mijn leven heeft gedaan. Voordat ik deze boodschap kon begrijpen. En voordat ik het in de praktijk kon brengen in mijn eigen leven. Want ik wilde ook een carrière hebben. En ik heb ook een carrière. Ik had een goede baan. Ik heb nog steeds een goede baan. Maar ik offerde al mijn tijd op aan het werk. Maar ik zei wel dat God mijn bron was. Want ik ging zondag naar de kerk. En als iemand me vroeg, is God je bron? Dan zei ik ja. Maar God was mijn bron niet. Want mijn geld was mijn bron. En God moest me even hier doen stilstaan. Om dat hart te kunnen veranderen. Dus alleen God kan dat doen. Maar de wil moet er zijn. We moeten kiezen. Je moet ervoor kiezen. Soms krijg je niet wat je wilt, want God weet dat wanneer je het krijgt, je hart van hem afdwaalt. Mensen, laten wij ons hart onderzoeken. Laten we ons hart onderzoeken. Kijk wat erin leeft. Hou jezelf niet, onszelf niet voor de gek. Als je ziet dat er trots in zit. Als je ziet dat je onafhankelijk wil zijn. Dan zit je al op het pad van vernietiging. Dus laten we de harten onderzoeken. Broeders en zusters. Zodat God werkelijk onze bron kan zijn. Amen.